Ja, beste Louis, ik sta hier op een plek midden op de markt van Remeun. Met op het achtergrond het stadhuis. En op die plek kan ze zien, wij allemaal vroeger de machthebbers waren in het Remeunse. Nou, dat waren Spanjaarden, Fransen, dat waren Duitsers, dat waren Belgen. En noem het maar op, hè. De stad besteedt 788 jaar. En het is altijd een spel geweest, wij met de macht. En zo is het in de stadhuis ook. In de stadhuis was het gisteravond echt een machtspelletje. En er werden om ongeveer 11 minuten over 11 jaar, bedenken ze net, ontnomen zelfs de burgemeester, een van de volksvertegenwoordigers, het woord. Die zich richtte tot de andere volksvertegenwoordigers, wie het ging over de binnenstad. En wie het ging over de leegstand van de winkels. En wie door een beetje de woord uitgezag werden, wie ze dat hadden kunnen oplossen. En toen waren we weer aan een dieptepunt van de laatste tijd. De burgemeester steekt dus niet boven de partijen. En dat is heel erg triest dat we dat zo een moment mogen maken. Als ze het te laat vonden om het agendapunt te behandelen, hadden ze het niet moeten behandelen en dan hadden ze dat gewoon morgen moeten aansluiten. Maar goed, in zoverre ben ik dus na 6 uur vergaderen gisteren met de nodige stress weggegaan. En heb ik al direct tegen rood-geel-groene sjaal omgedaan. Want ik ben vandaag Valentijnsdag, iedereen nu een prachtige Valentijnsdag gewenst. Ben ik al in de moed om de 11-daagse vastelovend te beginnen. En ik wissel dadelijk die muts, want hier is ook een machtsoverdracht. En die vindt plaats op vastelovend zaterdag. In alle vreugde komen alle prinsen en jeugdprinsen en ook de 4 koninginnen plus de heks van de kapel. Die komen dus allemaal hier naartoe en die werden dus in de Roodzaal, werden die dus in ieder geval de macht overgedragen. En dat is een speel, dat speelt al heel lang en dat moeten we vooral ook zo laten. Dan hebben ze eigenlijk symbolisch een paar dagen de macht. Ik weet niet wat die prinsen of prinsessen of koninginnen, wat die zouden doen als die macht zouden hebben, wat ze met Remeun zouden doen. En dan zou het misschien allemaal een stuk leuker en ludieker gaan. Maar dat gaat dan gebeuren. En eigenlijk moeten we dan ook gewoon even pas op de plaats maken. Want de eerste vastelovend voor bezinning, voor de vaste. Daarna. Maar ook voor alles om te kijken dat voor elkaar een keer de spiegel voor kunnen naaien. En dat doe ik dus eigenlijk altijd. En ik zou willen hebben dat de macht in het stadhuis is het een keer zo geboekt werden dat iedereen binnen de raad, dat we zien met 31, dat die allemaal aan die stad werken. En niet dat denken, dat er niks aan de mensen denken, dat ze het allemaal beter weten. Ze moeten ook oor hebben voor de oppositie en ook oor hebben voor de burgers. Want daar gaat het uiteindelijk om. En toevallig zijn die middenstanders, wat gisteren over ging, ook burgers. En die moeten hier heel vechten om de kop boven water te houden. Het heeft niets met Remeun te maken, dat is overal zo. We proberen wel samen een oplossing te werken. Wat gaat er nu allemaal gebeuren? Ik zit die pet af en ik ga vanavond nog weer toe. Nou weer naar het Prinsentreffen met de vereniging. We gaan eerst de Mienkoningin even feliciteren, want die heeft natuurlijk haar receptie. En morgen dan is de stadswandeling. Dan gaan alle prinsen die trekken door de stad, die laten zich de stad een keer zien. Dat geeft nog een geweldige begeleiding. En daarna is natuurlijk de prinsenfoto's maken van de diverse media. Dan zijn er een hele hoop avonden. Maandag hebben we vergeet even niet dat er nog wat recepties zijn die keer duren. Maandag begint natuurlijk de week van. En dat is het eerst blauwe maandag voor het goede doel. Want we gaan voor het jeugdontbijt. Er zijn nog steeds kinderen Remeun die zo'n ontbijt naar school gaan. En dan gaan alle vastelovensverenigingen daar een feestje verboeren en de opbrengst gaat naar het jeugdontbijt. Dinsdag hebben we voor het grote internationale Prinsentreffen. Ik kan nu al zeggen, er komen royaal 200 prinsen. Dus als je erbij wilt zijn en er is niks, je moet wel zelf je drankje betalen en dan gaan we verder. En zo is de hele week het te doen. Donderdag is het kremellenwerven in Over de Breer. Dan gaan de prinsen kijken, we het beste kremelletje gooien en we de meeste kinderen opvangen. En dan gaan we dus naar de vrijdag. Is het geen rustdag, maar die bestaan gewoon niet. Maar het hoogtepunt is dan zaterdag. Hier de machtsoverdracht. En dan krijgen we natuurlijk zondag een bak van recepties, de boerenbroelof in het veld. Vergeet dat even niet, van alles, de moezemis niet te vergeten, want we gaan natuurlijk ook een beetje bezinning doen en bij even de mensen die geen minder goed gaat. En dan hebben we de optocht. Hopelijk komt er niet meer een of andere windje. We krijgen nu Dennis ervoor te kiezen, maar dan hoop ik dat de rust komt, dat de wind stil is. En dat we een geweldige optocht krijgen met in ieder geval een hele hoop deelnemers. En dan dinsdag bakjes verzoepen. En dan bij ons, waar ik dan zelf zit, een tranenballen. Want dan is het voor een hele hoop voorgangers ook afgelopen.
woonzig, evalueren weer in het stadhuis, samen met de burgemeester en alle zeg maar voorzitters of vorsten van wie is de Wasseloven dit jaar gegaan. En ik kan zeggen, tot nu toe gaat de Wasseloven fantastisch. We hebben geweldige vuurgangers. En die brengen het spas en plezier in hun weken. En dan moeten we het mee doen. Af en toe moesten nog alle stress ook een beetje plezier hebben. Dus deze muts gaat nu op en die gaat niet meer af. Dan kunnen we ze af en toe een steek voor in de plaats. Voor Wasselovensdinsdag. We wensen u een schone Wasseloven, maar de vrouwen bent, blijf gezond. En let op, drink niet te veel. En als je te veel gedronken hebt, laat ik rieën. Pak ik in de bob. Wasseloven samen.